Het echo van de Mars muziek gaum nog na in de gangen van het koninklijk paleis wanneer Isabella van Bourbon en Bourbon II Siciliën voor de laatste keer als koningin van Spanje ontwaakt in haar rijk versierde bed. Het is half 6:10, 30 September 1868, en de Madrilens lucht draagt de scherpe geur van buskruut, vermengd met het jasmijn parfum dat haar vertrekken altijd heeft gekenmerkt. Haar vingers, ooit versierd met de kostbaarste ringen van Europa, trillen onmerkbaar terwijl ze de brief vasthouden die ze zojuist heeft ontvangen. De woorden dansen voor haar bloeddoorlopen ogen, majesteit de revolutie heeft gezegevierd. Uw positie is onhoudbaar geworden. Buiten neemt het gebulder van de menigte toe als een naderende storm, en elke kreet die door de zware koninklijk blauwe fluwelen gordijnen dringt, klinkt als een veroordeling. De vrouw die ooit de katholieke koningin en verdedigster van het geloof werd genoemd, weet dat het laatste uur geslagen heeft, niet alleen van haar koningschap, maar van de compleet ineenstorting van een reputatie gebouwd op een fundament van leem. 35 jaar eerder werd een meisje van slechts 3 jaar oud uitgeroepen tot koningin van een van de machtigste naties ter wereld. Isabella II besteeg de Spaanse troon in 1803 na de dood van haar vader, Ferdinand Sef, te midden van een burgeroorlog die het land jarenlang zou verdelen. Zij was de hoop van een natie, de belichaming van een monarchie die zich uitstrekte over continenten, van de elegante straten van Madrid tot de jungle van Midden-Amerika, van de havens van Cadiz tot de bergen van de Filipijnen. Toen zij in 1830 op 13-jarige leeftijd haar meerderjarigheid bereikte en de macht effectief overnam, bezat Isabella een stralende schoonheid die zelfs de meest ervaren ambassadeurs deed blozen. Haar golvende bruine haren omlijsten een porseleinen gezicht en haar blauwe ogen straalden de intensiteit uit van iemand die geboren was om te regeren. Het koninklijk paleis van Madrid trilde van de weelderige bals, waar de meest verfijnde melodieën van Chopin door de godenzalen weergalmden, terwijl de jonge koningin walste met prinsen uit heel Europa. Haar eerste jaren van persoonlijk bewind werden gekenmerkt door een pracht die rivaliseerde met Versailles. Isabella droeg zijden jurken geborderd met goud, rechtstreeks uit Lyon geïmporteerd, en haar juwelen waren zo oogverblindend dat de keizer van Oostenrijk zelf in een brief aan de tsaar van Rusland opmerkte: de Spaanse koningin draagt diamanten alsof het dauwdruppels zijn. Haar ministers bogen zich met oprechte, niet alleen protocolair eerbied voor haar. Ze was een intelligente vrouw die vloeiend Frans, Italiaans en Engels sprak, en bovendien een respectabele kennis van het Latijn bezat. Haar audiënties waren druk bezocht, haar decreten werden zonder enige vraag geaccepteerd en haar aanwezigheid op elk sociaal evenement maakte de gelegenheid onvergetelijk. Het volk noemde haar onze lieve koningin en kinderen renden door de straten ropend: Leve Isabella. Wanneer haar koninklijke koets passeerde in 1860 op 16-jarige leeftijd, trouwde Isabella met haar neef Franciscus van Assisi, hertog van Cadiz, in een ceremonie die 3 dagen duurde en evenveel kostte als het jaarlijkse budget van een hele provincie. 20.000 mensen vergezelden de bruiloftstocht door de straten van Madrid, terwijl de klokken in alle kerken van de hoofdstad luidden. De huwelijksreis werd doorgebracht in het paleis van Aranjuez, waar rode rozen elke kang bedekten en de muziek zelfs 's nachts niet verstond. Voor een korte tijd leek het erop dat Spanje zijn stabiliteit had gevonden in een jonge koningin die gepassioneerd, mooi en vastbesloten was om het land te moderniseren. Maar zelfs in die eerste gouden jaren begonnen geruchten door de paleisgangen te circuleren. Het huwelijk met Franciscus van Assisi was om politieke redenen gerangeerd, niet uit liefde. Hij was een man van zwakke gezondheid die de gezelschap van zijn intieme vrienden verkoos boven de armen van zijn koninklijke echtgenote. De hofdames fluisterden over de eenzame nachten van de koningin,
over hoe zij tot laat in de nacht door de paleistuinen wandelde, altijd alleen vergezeld door haar eigen gedachten en de nachtwind die de bladeren van de eeuwenoude plataanbomen deed dansen. Hoofdstuk 3. De teleurgang van koningin Isabella II. Naarmate de jaren verstreek, groeide de lijst van vermeende minnaars van Isabella II als een duistere litanie die elk hofgebeuren begeleidde. De hertog van Riansares, de halfbroer van de koningin, werd gefluisterd als een van haar intimi. Miguel Tenorio de Castilla, een jonge officier van de koninklijke garde, werd vaak genoeg 's avonds laat de koninklijke vertrekken verlatend gezien om maandenlang rodels te voeden. De biechtvader van de koningin zelf, pater Antonio Maria Claret, later heilig verklaard door de katholieke kerk, schreef in zijn persoonlijke dagboek over zijn ernstige zorgen over het morele gedrag van Hare Majesteit, hoewel hij nooit precies heeft gespecificeerd wat die zorgen waren. De fysieke transformatie van Isabella begon aan het einde van de jaren 1850's zichtbaar te worden. De jonge, slanke en elegante koningin die Europa had betoverd, begon opmerkelijk aan te komen. Haar jurken moesten voortdurend aangepast worden en officiële portretten werden steeds zorgvuldiger gecomponeerd om haar toenemende corpulentie te verbergen. Maar het was niet alleen haar lichaam dat veranderde. Haar ogen, voorheen stralend en vol leven, kregen een glazige uitstraling, vooral na de lange diners met Franse wijnen, die een vast onderdeel van haar routine waren geworden. De verslaving aan eten en drinken leek een wanhopige poging om een leegte te vullen die nog macht nog minnaars konden bevredigen. De koninklijke koks kregen steeds vaker de opdracht om uitgebreide banketten te bereiden, zelfs als de koningin alleen at. Schotels met gebraden lamsvlees, gevulde kwartels, amandelgebak en vanillecrème verdwenen met een snelheid die zelfs de meest discrete bedienden alarmeerde. De graaf van San Luis, een hoveling die dicht bij het koninklijk huis stond, schreef in zijn memoires: Haar Majesteit leek een gat in haar ziel te proberen vullen met eten, een gat dat met elke dag groter werd. Het decennium van de jaren 1860 bracht een reeks crises met zich mee die het publieke imago van Isabella II onherroepelijk begonnen te ondermijnen. De Marokkaanse oorlog tussen 1850's en 1860's kostte de Spaanse schatkist, ondanks de militaire overwinning, exorbitante bedragen die hadden kunnen worden geïnvesteerd in de modernisering van het land. Terwijl soldaten stierven in de Afrikaanse woestijn, publiceerden de Madrieense kranten Society News over de weelderige bals die in het koninklijk paleis werden gehouden, waar de koningin tot in de vroege uurtjes met haar favorieten danste. De liberale pers, hoewel gecensureerd, vond creatieve manieren om het gedrag van het koningshuis te bekritiseren. Karikaturen vermomd als mythologische allegorieën circuleerden clandestien met een zwaarlijvige Venus omringd door meerdere Marsen. Anonieme pamfletten werden uitgedeeld tijdens volksfeesten met dubbele betekenissen over een koningin die met haar hart regeerde en beslissingen in bed nam. De volkssatire, altijd vreed voor de machtigen, maakte van Isabella een personage in anekdotes die in tavernes en op markten werden verteld, altijd in gefluister, altijd uit angst voor verraad, maar altijd met een ondeugende glimlach. Het schandaal dat de fundamenten van de troon werkelijk begon te ondermijnen, deed zich voor in Aces, toen geruchten over een bijzonder schandalig liefdesaffaire door het Europese hof begonnen te circuleren. Deze keer was de gefluisterde naam die van José Ignacio de Mencos, markies van Casa Mencos, een getrouwde man en vader van een gezin die minister van Openbare Werken was geworden, dankzij, volgens kwaadsprekers, niet zijn administratieve verdiensten, maar zijn intimiteit met de koningin. Mencos was een man van middelbare leeftijd, kaal en met een prominente buik,
wat zijn vermeende invloed op Isabella nog verbazingwekkender maakte. Maar degenen die hem goed kenden, wisten dat hij een bijzondere charme bezat, in manier van spreken, die vrouwen zich begrepen en speciaal liet voelen. Het bewijs van de romance werd steeds moeilijker te verbergen. Menkos ontving 3 of 4 keer per week privé-audiënties bij de koningin, altijd op tijdstippen die niet in de officiële agenda stonden. Zijn infrastructuurprojecten werden goedkeurd zonder de gebruikelijke controle en hij leek toegang te hebben tot vertrouwelijke informatie over regeringsbeslissingen, nog voordat ze aan andere ministers werden aangekondigd. Maar wat de geruchten vooral voedde, was de verandering in het gedrag van de koningin zelf in zijn aanwezigheid. Getuigen beschreven hoe Isabella overdreven hard lachte om de grappen van Menkos, hoe ze zijn arm aanraakte tijdens gesprekken, en hoe haar ogen op een manier straalden die ze al jaren niet meer hadden gezien. De situatie bereikte een kritiekpunt toen de vrouw van Menkos, de markiesin van Casa Menkos, besloot de situatie publiekelijk aan te pakken. Tijdens een receptie in het paleis van de hertogin van Alba naderde ze de koningin en verklaarde ze in het bijzijn van tientallen getuigen luidop: majesteit, ik hoop dat mijn man goed dient in het belang van de natie. De stilte die volgde was oorverdovend. Isabella werd zichtbaar bleek, mompelde een paar onsamenhangende woorden over de uitstekende diensten van de markies en trok zich met een paniekerige haast terug uit de receptie. Op dit punt in ons verhaal, waar we de eerste tekenen zien van de naderende ineenstorting, neem ik even de tijd om u uit te nodigen om lid te worden van onze community. Als deze verborgen verhalen van het Europees koningshuis uw nieuwsgierigheid wekken, als u dezelfde fascinatie voelt als ik voor deze menselijke drama's die de loop van de geschiedenis hebben veranderd, abonneer u dan op ons kanaal en activeer het notificatiebelletje. Elke week duiken we samen in de duistere geheimen van de paleizen, onthullen we de verboden passies die imperiums hebben doen vallen en verkennen we de meest menselijke aspecten van degenen die ooit de wereld regeerden. Uw abonnement zorgt er niet alleen voor dat u geen van deze buitengewone verhalen mist, maar het helpt ons ook om verder onderzoek te doen in vergeten archieven, zeldzame documenten te vertalen en deze verhalen die de officiële geschiedenis liever vergeet, bij u te brengen. Klik nu op abonneren, want het verhaal van Isabella II is nog lang niet afgelopen, en wat er daarna komt is nog schokkender. Het jaar 1866 bracht een reeks rampen met zich mee die de koninklijke autoriteit onomkeerbaar begonnen te ondermijnen. De economische crisis die Europa teisterde, trof Spanje met bijzondere hevigheid en het volksverzet groeide op straat als een besmettelijke ziekte. Ondertussen leek Isabel, in de gouden isolatie van haar paleizen, steeds verder verwijderd van de realiteit van haar koninkrijk. Haar gewicht was drastisch toegenomen, waardoor ze steeds strakkere corsetten moest dragen die haar ademhaling bemoeilijkten. Haar wangen, ooit rozig en engelachtig, hadden een ziekelijke bleekheid gekregen, benadrukt door het overmatige gebruik van rijstpoeder om de huidimperfecties te verbergen die veroorzaakt werden door het overdadige gebruik van zoetigheden en liqueuren. Officiële portretten uit deze tijd tonen een schokkende transformatie. De koningin die ooit poseerde met de elegantie van een Griekse godin, moest nu zittend worden geschilderd met zware gordijnen op de achtergrond om schaduwen te creëren die haar figuur verhulden. Haar ogen, voorheen expressief en intelligent, leken verloren in een permanente nevel. De hofschilder Federico de Madrazo vertrouwde zijn assistent toe dat het steeds moeilijker werd om de koninklijke majesteit vast te leggen wanneer de majesteit zelf leek te desintegreren voor zijn ogen. Het privéleven van Isabel werd het onderwerp van voortdurende speculatie, niet alleen in Spanje, maar aan alle Europese hoven. De Franse ambassadeur in Madrid,
Baron Mercier de Lostende stuurde wekelijkse rapporten naar Parijs met gedetailleerde beschrijvingen van de schandalen die hij had meegemaakt. In een van zijn beroemdste berichten, gedateerd maart 1866, schreef hij: de katholieke koningin van Spanje leeft in een staat van morele degradatie die zelfs voor een Parijse courtisane schandalig zou zijn. Haar vertrekken ontvangen mannelijk bezoek op tijden die elk koninklijk protocol tarten en haar gedrag tijdens officiële diners grenst vaak aan het ridicule. De details van deze diners werden legendarisch in diplomatieke kringen. Isabel had de gewoonte ontwikkeld om grote hoeveelheden rode wijn te drinken tijdens de maaltijden, wat bij haar een toenemende desinhibitie veroorzaakte die de buitenlandse gasten afschuwde. Bij een gelegenheid tijdens een banket ter eer van de Oostenrijkse ambassadeur stond ze midden in de maaltijd op en begon een Spaans volkslied te zingen met duidelijk seksueel getinte inhoud, waarbij ze haar hopen bewoog op een manier die verschillende diplomaten in verlegenheid bracht. Toen ze klaar was, lachte ze hardop en verklaarde: dit is het echte Spanje, mijn heren, niet die belachelijke formaliteiten die jullie van ons verwachten. De politieke situatie in het land verslechterde snel, maar Isabel leek de ernst van de crisis niet te begrijpen. Haar regeringsbeslissingen werden steeds meer beïnvloed door haar persoonlijke grillen en het advies van haar favorieten, die meer geïnteresseerd waren in het behouden van hun privileges dan in het dienen van de nationale belangen. Carlos Marfori, die haar minister van Financiën was geworden, voerde economische beleidsmaatregelen door die voornamelijk hemzelf en de naaste kring van de koningin ten goede kwamen. De belastingen stegen om de paleisluxuïse te financieren, terwijl essentiële investeringen in infrastructuur en onderwijs werden verwaarloosd. Het leger, traditioneel loyaal aan de kroon, begon tekenen van onrust te vertonen. Hogere officieren die met onderscheiding hadden gediend in de Afrikaanse campagnes, fluisterden onder elkaar over de noodzaak om Spanje van zichzelf te redden. Generaal Juan Prim, een held van de koloniale oorlogen en een man met een onberispelijke reputatie, dook op als de natuurlijke leider van de militaire oppositie. Prim was alles wat de koningin niet was: gedisciplineerd, ascetisch, toegewijd aan plicht boven enig persoonlijk belang. Zijn kritiek op het regime was vernietigend, juist omdat het afkomstig was van iemand wiens loyaliteit aan Spanje nooit in twijfel was getrokken. In zijn toespraken in de Senaat sprak Prim op een bedekte maar duidelijke manier over de noodzaak van morele regeneratie van het land. We kunnen niet verwachten dat ons volk de instellingen respecteert, verklaarde hij in 1866, wanneer degenen die voorbeelden van deugd zouden moeten zijn zich gedragen op een manier die elke gewone burger zou schamen. Zijn woorden weerklonken in de cafés van Madrid, werden herhaald in de kazernes en bereikten zelfs de oren van de boeren op de meest afgelegen velden van Spanje. De katholieke kerk, traditioneel een bondgenoot van de monarchie, begon zich ook discreet te distancieren van de koningin. Paus Pius IX, hoewel hij nooit publieke verklaringen tegen Isabel aflegde, gaf privé zijn bezorgdheid te kennen aan de apostolische nuntius in Madrid. Priesters in parochies in heel Spanje begonnen in hun zondagse preken steeds vaker te verwijzen naar de noodzaak van morele reinheid en boete voor zonden, boodschappen die iedereen begreep als gericht op de koninklijke schandalen. Het breekpunt kwam in de zomer van 1806, een Ibersikse gebeurtenissen samenkwam om de perfecte storm te creëren die het bewind van Isabel definitief zou vernietigen. In juli begon een anoniem pamflet getiteld De geheime liefdes van een koningin clandestien te circuleren op de straten van Madrid, de tekst geschreven in vulgaire taal en met expliciete details, beschreef vermeende intieme ontmoetingen tussen Isabel en verschillende van haar favorieten. Hoewel een groot deel van de inhoud duidelijk fictief was, waren er voldoende precieze details over de paleisroutine om de ernstigste beschuldigingen geloofwaardig te maken.
Het pamflet beschreef bijvoorbeeld hoe de koningin Marfori altijd op dinsdag en donderdag na het diner ontving in haar privévertrekken, hoe hij via een zijdeur binnenkwam die direct toegang gaf tot haar kamers, waardoor hij de hoofdgangen vermeidde waar hij door de bewakers gezien kon worden. Het vermeldde ook de gewoonte van Isabel om duur geschenken te sturen naar de kinderen van haar vermeende geliefden, zoals de diamanten armbanden die ze aan de dochters van Serrano had gegeven en het gouden horloge dat ze aan de oudste zoon van Mencos had geschonken. De precisie van deze details doodde de hofhouding de stuipen op het lijf. Als iemand die dicht genoeg bij stond om deze intieme informatie te kennen bereid was om haar publiekelijk te verraden, betekende dit dat Isabel de loyaliteit van zelfs haar naaste bedienden had verloren. Paranoia installeerde zich in het paleis. De koningin begon haar eigen dames van campagne, haar particuliere secretarissen en zelfs haar biechtvaders te wantrouwen. Ze beval dat bewakers werden geplaatst in alle gangen, dat alle correspondentie werd onderschept en onderzocht en dat gedetailleerde lijsten werden gemaakt van iedereen die toegang had tot de koninklijke vertrekken. Maar deze maatregelen verergerden alleen maar de sfeer van samenzwering die het paleis al beheerste. De bedienden begonnen onder elkaar te praten over de waanzin van de koningin, over hoe ze urenlang heen en weer liep in haar vertrekken mompelend tegen zichzelf. Sommigen beweerden haar 's nachts te hebben horen huilen en zacht continu gehuil dat zich mengde met de wind die door de koninklijke tuinen blies. Het uiterlijk van Isabel was alarmerend verslechterd. Foto's uit die tijd, zorgvuldig gecensureerd voordat ze werden vrijgegeven, tonen toch een vrouw die te vroeg verouderd was. Haar haar, ooit haar grootste trots, had zijn glans verloren en begon grijs te worden aan de slapen. Haar huid, voorheen porseleinen, vertoonde donkere vlekken veroorzaakt door overmatig alcoholgebruik en slechte voeding. Maar het waren haar ogen die haar innerlijke toestand het duidelijkst verraden, lef verloren, alsof ze naar een wereld keek die ze niet meer kon begrijpen. Het onvoorspelbare gedrag van de koningin tijdens officiële audiënties werd een bron van nationale schaamte. In augustus 1866, in receptie voor buitenlands ambassadeurs, verscheen Isabelle zichtbaar dronken. Ze wankelde lichtjes bij het lopen, haar woorden waren onsamenhangend en op een gegeven moment begon ze hysterisch te lachen zonder duidelijke reden. De Britse ambassadeur Lord Clarendon schreef aan het Foreign Office: het is pijnlijk om de neergang te zien van een vrouw die ooit werd beschouwd als een van de meest elegante van Europa. De koningin van Spanje is een tragische karikatuur van zichzelf geworden. Gedurende de maand september wonnen de geruchten over een militaire samenzwering aan kracht. Gerenommeerde generaals ontmoeten elkaar in het geheim in privéwoningen, kaarten van Spanje werden bestudeerd tijdens clandestine bijeenkomsten en gecodeerde berichten circuleerden tussen militaire garnizoenen. Generaal Priem had contacten gelegd met in ballingschap levende liberalen, met gematigde republikeinen en zelfs met enkele ontevreden Carlisten. De coalitie die zich tegen Isabella vormde was heterogeen maar verenigd door een gemeenschappelijk doel, het verwijderen van een koningin die een symbool van nationale decadentie was geworden. Isabella had nog steeds enkele loyale bondgenoten, maar ze waren weinigen en steeds meer geïsoleerd. Francisco de Assis, haar man in naam, had zich lang geleden teruggetrokken uit het politieke leven en verkoos zich te wijden aan zijn kunstcollecties en het gezelschap van zijn intieme vrienden. Marfori probeerde wanhopig zijn invloed op de koningin te behouden, maar zelfs hij begon te beseffen dat het schip aan het zinken was. In zijn privébrieven uit die tijd schreef hij over de noodzaak om een strategische terugtocht voor te bereiden en de verworven belangen tijdens de jaren van welvaart te beschermen. De genadeslag kwam van waar Isabella het minst verwachtte van haar eigen onderdanen. Op 19 september 1868 kon de militaire opstand gelijktijdig in verschillende provincies.
Maar deze keer in tegenstelling tot eerdere opstanden die alleen het werk waren van politieke facties, genoot de beweging massale volksondersteuning. Op de straten van Madrid, Barcelona, Sevilla en Valencia schreden menigten niet alleen weg met de koningin, maar ook dood aan de losbandige, en weg met de gekroonde hoer. De taal die door de demonstranten werd gebruikt, onthulde de mate van degradatie die het publieke imago van Isabella had bereikt. Ze werd niet langer gezien als een incompetente heerseres, maar als een vrouw die de meest fundamentele moral codes van de Spaanse samenleving had geschonden. In een diep katholiek en conservatief land, waar de vrouwelijke eer heilig werd geacht, hadden de seksuele schandalen van de koningin een viscerale afkeer gecreëerd, die de traditionele politieke verdeeldheid oversteeg. De laatste dagen van Isabella aan de macht werden gekenmerkt door een bijna absolute eenzaamheid. Invoren dienden haar ministers hun ontslag in. Haar meest loyale generaal stuurden beleefde, maar ferme brieven, waarin ze uitlegden dat ze een regime dat zijn morele legitimiteit had verloren niet met een goed geweten konden verdedigen. Zelfs de bedienden van het paleis begonnen te verdwijnen, waarbij ze waardevolle voorwerpen meenamen als betaling voor achterstallige lonen. In de vroege ochtend van 30 september, toen Isabella de brief ontving die haar over de triomf van de revolutie informeerde, was ze praktisch alleen. Slechts enkele hofdames bleven bij haar, en zelfs die leken meer geïnteresseerd in het beschermen van hun eigen belangen dan in het troosten van hun meesteres. De koningin die ooit een rijk had geregeerd waar de zon nooit onderging, kon nu niet eens een dozijn mensen vinden die bereid waren om haar in het laatste moment bij te staan. Het vertrek van Isabella uit Spanje was net zo pathetisch als symbolisch. Ze verliet het koninklijk paleis in allerijl, met slechts enkele juwelen en essentiële kleding. Haar bestemming was de ballingschap in Frankrijk, waar ze de rest van haar dagen zou doorbrengen als een politieke vluchteling, afhankelijk van de genereusheid van andere Europese heersers. De vrouw die ooit danste met keizers stak nu de Franse grens over als een voortvluchtige verborgen in de gewone wagen van een koopman die medelijden met haar had. De trein die haar van Hendaye naar Parijs bracht, vervoerde niet alleen een afgezet koningin, maar het levende symbool van hoe absolute macht, wanneer ze wordt gecorrumpeerd door gebrek aan karakter, zich met een verrassende snelheid kan ontbinden. Tijdens de reis bleef Isabella bijna volledig zwijgen, kijkend door het raam naar de voorbijtrekkende landschappen, alsof ze voor het eerst een wereld zag die haar niet meer toebehoorde. In Parijs vestigde ze zich aanvankelijk in Hotel Maurice, maar al snel ontdekte ze dat haar financiële middelen beperkter waren dan ze had gedacht. De persoonlijke fortuin die ze had opgebouwd tijdens jaren van wanbeheer van de publieke schatkist was grotendeels geblokkeerd door de nieuwe Spaanse regering. Ze zag zich gedwongen juwelen, schilderijen en andere kostbare voorwerpen te verkopen om een minimaal fatsoenlijk levensniveau te handhaven. Het ballingschap onthulde aspecten van Isabella die verborgen waren gebleven tijdens haar jaren aan de macht. Ver van de vleierij aan het hof en de belangen van de hofjes, toonde ze een vermogen tot introspectie dat zelfs haar scherpste critici verraste. In brieven aan jeugdvrienden schreef ze met een pijnlijke helderheid over haar fouten: ik begrijp nu dat ik vrijheid verwarde met losbandigheid, dat ik verkeerd interpreteerde wat het betekende om koningin te zijn. Een kroon is geen ornament, het is een verantwoordelijkheid, en ik ben verschrikkelijk tekortgeschoten in die verantwoordelijkheid. Maar dit besef kwam te laat. De schade aan haar reputatie en het imago van de Spaanse monarchie was onherstelbaar. Gedurende de 6 jaar die volgden op haar afzetting, ervoer Spanje een chaotische republiek, een burgeroorlog en uiteindelijk de restauratie van de monarchie onder haar zoon Alfons daar. Maar toen Alfons in 1807 het fundament de troon besteeg, was het onder de uitdrukkelijke voorwaarde dat zijn moeder nooit meer naar Spanje zou terugkeren. Isabella was zo'n giftig symbool geworden
dat haar aanwezigheid in het land de legitimiteit van het nieuwe regime in gevaar zou brengen. Isabella II's laatste jaren werden gekenmerkt door een diepe melancholie die een dramatisch contrast vormde met de exuberantie van haar jeugd. Ze verkrende voortijdig, haar haar werd volledig wit voor haar 50ste en haar lichaam, al verzwakt door de excessen van het paleisleven, bezweek onder een reeks ziekten die Franse artsen met weinig succes behandelden. Ze ontwikkelde artritis in haar handen, waardoor zelfs het schrijven van brieven moeilijk werd, en ademhalingsproblemen die haar dwongen lange periodes bedlegerig door te brengen. Toen ze uiteindelijk stierf in Parijs in Moide, op 47-jarige leeftijd, was Isabella II's een bijna vergeten figuur in de hedendaagse geschiedenis. Spaanse kranten wijden slechts kleine berichten aan de dood van de ex-koningin, en de Franse Republikeinse regering bood slechts de minimale eerbewijzen die aan een voormalig staatshoofd verschuldigd waren. Het contrast met de weelderige begrafenissen die ze in haar jeugd had meegemaakt, kon niet groter zijn. Haar lichaam werd gebalsemd en naar Spanje overgebracht, waar het werd bijgezet in het koninklijk pantheon van het Escorial-klooster, naast andere Spaanse monarchen. Maar zelfs in de dood bleef Isabella een controversiële figuur. Veel Spanjaarden vonden dat ze het niet verdiende om begraven te worden, naast de grote koningen die het Spaanse Rijk hadden gebouwd. Anderen voerden aan dat ze, ongeacht haar persoonlijke gebreken, de rechtmatige koningin van Spanje was geweest en de eerbewijzen verdiende die bij haar ambt hoorden. Het verhaal van Isabella II van Spanje gaat verder dan een simpele koninklijke biografie en wordt een diepe meditatie over de corrumperende aard van absolute macht en over hoe de meest elementaire menselijke zwakheden zelfs de meest solide instellingen kunnen vernietigen. Ze was in veel opzichten een slachtoffer van een systeem dat haar op de troon plaatste voordat ze de verantwoordelijkheden die daarmee gepaard gingen had begrepen, maar ze was ook de architect van haar eigen ondergang door consequent persoonlijk genot boven publieke plicht te kiezen. Haar leven illustreert op dramatische wijze hoe politieke legitimiteit, zelfs wanneer deze gebaseerd is op eeuwenoude tradities en gesteund wordt door machtige instellingen, kan verdampen wanneer degenen die de macht bezitten, het morele vertrouwen van hun onderdanen verliezen. Isabella werd niet afgezet door buitenlandse indringers of door natuurrampen, maar door de geleidelijke en onverbiddelijke erosie van haar morele gezag. Meer dan een eeuw na haar dood blijft Isabella II's Isabella een fascinerende en verontrustende figuur in de Europese geschiedenis. Zij belichaamt de contradicties van een tijd van transitie, waarin middelijke waarden botsten met moderne realiteiten, waarin absolute macht werd geconfronteerd met een opkomende publieke opinie, waarin de meest elementair menselijke natuur botste met de onmogelijke eisen van het hoogste ambt. Haar leven was uiteindelijk een tragedie in de meest klassieke zin van het woord, een persoon met een groot potentieel, vernietigd door karakterfouten, die hoewel menselijk begrijpelijk onverenigbaar waren met de verantwoordelijkheden die zij had geërfd. In de stille majesteit van haar graf in het Escorial, omringd door de stoffelijke resten van koningen die imperiums bouwden en de grenzen van het christendom uitbreiden, rust Isabella II's in eeuwige herinnering aan het feit dat historische grootheid niet erfelijk is, dat macht zonder onderscheid corrumpeert en dat elke generatie opnieuw het recht moet verwerven om te regeren door middel van haar eigen deugden en verdiensten. Haar verhaal is niet alleen het verslag van een koningin die haar troon verloor, het is een spiegel waarin wij de universele verleidingen van de macht en de onvermijdelijke gevolgen van het eraan toegeven kunnen onderzoeken.